is zaterdagochtend. Prachtige zonsopgang. Op de weg is het nog behoorlijk stil. We gaan naar de beste plek die je kan bedenken om een bootcamp te geven in de ochtend. We rijden nu de Delftse Hout in. Heerlijk bosrijk gebied. Om daar lekker onze spieren te kunnen trainen. Diep in het bos, heel leuk bosrijk gebied, waar je rustig kan trainen in de natuur. Het is heel rustig hier, je hoort de vogels. Echt, dit is de plek die veel mensen motiveren zaterdagochtend om 8 uur. Ik ga snel alles voorbereiden, want over ongeveer 7 minuten gaan we beginnen. Alleen maar kijk naar de natuur hier. Heerlijk stukje natuur. Luister naar de vogels. Helemaal stil. En je kan hier genieten van geur. De geur van het bos. Het is hier prachtig. Echt. Ik zeg het al jaren, trainen in de natuur is het beste wat je kan doen. En afgelopen donderdag keek ik even naar Editie NL. En wat hoor ik? Ja, maar die 2 uur per week in de natuur, dat halen de meeste van ons niet. 75% van Nederland is namelijk te weinig buiten. Nou, nu hebben jullie het ook gehoord van iemand anders. Maar waarom is trainen in de natuur zo belangrijk? Waarom is het in de natuur zijn zo goed voor je gezondheid? Bewezen effect op onze gezondheid. Als je buiten bent, moet je mensen. Daarnaast is het zo dat de omgeving uitdaagt om te bewegen. En het vermindert stress, ontspannen van. Het is ook lekker. Al jaren is het mijn passie om de juiste plekken te vinden om je spieren te trainen in de natuur. En ik heb de beste, mooiste plekken gevonden die je maar kan bedenken om je spieren te trainen. Wil je ook meedoen? Dus wil je meedoen? Laat me weten via BB, een personal bericht of een e-mail. Ja? Hey, tot ziens!